Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Wat hebben we hier gedaan? Nou, trekken naar je bed krijgen dus. En met het harde spel maar even naar de start nu. Ja. Ik zou je altijd in de vrouw van een man, jouw kat en vriendinnen met een doelbed. Die moet ik kent, nou. Ja, dat wil toch hartstikke toch? Een vriendin? Goed? Ja, nou, het zou wel leuk wezen, maar. Nou. Ja? Maar het is dan helaas net zoveel. Zie? Maar heeft wel eens wat een vriendinnetje of een skareltje? Nee, helaas niet. Als dat dan mij luidt, dat weet ik niet. Ik ben te vol aan het werk, dat ken ik. Maar, dus dan, Maar viel die kalender? Viel die wat hier soms? Dat net. Nee, want dan op het werk hier dan ben je soms een hele dag met collega's en dan. Het is wel, en ene keer is het wel lekker als je langer thuis komt, dan word ik mis je wat. Nou? Je bent nooit een zoon? Nee, dit is mijn oerbaan, man. Ja, ik weet niet, dat gooi je ook wat in de gaten. Dat. Ja, de controle hier wel goed. Nou? Ik was lokale held, hè. Wij wat steken hebben, maar dan maak ik het harder meteen voor u, nou? Ja, dat is zolang het mooi is. En ik heb meer heren met spul. Dan is dat wel leuk. Ja. Ook de vrouw in de pleging. Nee. Nee, nou ja. Vermoord je me wat. Je hebt tenminste een vrouw om te plegen. Ja, zit dat wel. Dankjewel, dankjewel. Nou. Hey, maar door jou is het werk de schuld. En dat is de druk heeft. En... Ah ja, ik weet het, luidt ik wel een beetje mezelf natuurlijk, maar... Wat voor man is er dan? Wat voor man ik ben? Ja, waarom luidt het dan niet? Ik weet niet, ik ben meestal een beetje de goede vriend, zeg maar. Iedereen vindt me leuk, iedereen vindt me aardig. Maar ik krijg dat laatste stukje opbereikt nog, zeg maar. Nou ja, klaar. Misschien moet ik wat meer hard to get worden of zo, ik weet het niet. Hoe neemt dat? Nou? Dus, maar ik wil wel graag iedereen helpen en dan wil je gauw een goede vriend en dan als je zit er net van de andere kant. Nou ja, dat zal het dan misschien wel zijn, ik weet het niet. Het wordt hem nog een keer, jongen. Ik het zetten, ja. Ja, komt vanzelf. Ja, het zou wel zo'n een vrouwtje worden of zoiets, maar dat denk ik niks. Nee, nou. Nee, nou.